Nou, het is belangrijk om met elkaar contact te hebben. We maken allemaal deel uit van hetzelfde koninkrijk. En het is goed om te horen uit eerste hand hoe het gaat op Aruba, wat er nodig is in onze samenwerking. Wat voelen jullie voor de eilanden? Ja, veel. We horen bij elkaar. We zijn gescheiden door een oceaan, maar wel verbonden door een gezamenlijke geschiedenis. En het is heel belangrijk dat we ook weer samen bouwen aan die nieuwe toekomst samen. Wij proberen altijd de steun te zijn, omdat we heel goed realiseren dat we één koninkrijk zijn. En dat wordt wel eens vergeten. Toen premier Jette op bezoek was op de eilanden, waren er politici die hier zeiden: hij is in het buitenland. Nee, hij is niet in het buitenland. Hij is in het koninkrijk. En we horen bij elkaar. En dat iedere keer blijven benadrukken, dat is heel erg belangrijk. En we hebben al vele mooie dingen met elkaar voor elkaar gekregen. En ik heb er heel veel vertrouwen in, zeker ook naar aanleiding van het gesprek zojuist, dat we nog hele mooie dingen met elkaar gaan doen. De premier is een man met een hele lange staat van dienst en heeft een hele interessante visie. En ik ben blij dat hij die vandaag met ons heeft gedeeld.